Siem Smits en Harry Heijsma farmitiëren de bemanning van de PW10. Joet houden zijn eegje in het zeil op het Prinses Margrietkanaal. Hier is een protte beroepsveert en bij deze waarsomstandigheden kunnen er zomaar gevaarlijke situaties ontstaan. Uiteindelijk zijn we Joet op paard met transport, maar vanwege de mist ben we nou gewoon op surveillance. Dus we doen nou wat dus in komt. Dus beroepsvaart en pleziervaart, wat eventueel net aan de regels voldoet, die spreken we aan. De radar is maar dit waar onmisbaar. De beroepsskippers hebben zelfs allereerst aan verzending on boord. Gewoon op zich zie je helemaal niks en je zie ik niks aankomen. En vooral met de beroepsvaart is dat wel heel wichtig natuurlijk. Dus dat er nog al mensen nog op het water binnen die geen radar hebben, die sturen we eruit. De meeste plezierskippers hebben geen radar aan boord. Als u tenminste in een Duitse motorcruiser opdoemt, wordt de achtervolging inzetten. Goedemorgen. Morgen. Ze hebben niet veel zicht, hè? Niet veel zicht, nee. Nee. Ze moesten daar aan 150 meter moesten ze stuurboord uit en dan komen we weer langs zijde. Goedendag. Goedendag. Harry Heijsma, chiefvaart aan de provincie Friesland. Ja. Dat is veel mist, hè? Ja. Ja. En dan kunnen ze ook niet varen, hè? Wir hängen schon 2 Tage in Graufest Ja. und Ja. müssen nach Kuikorne. Kuikorne, ja. We müssen dat morgen- kunnen ze nu niet maken, hè? Morgen arbeiten. Ja, morgen arbeiten, ja. De skipper mag net verder varen als je in thuishaven. Hij krijgt een bon en zijn skip wordt naar een veilig plak, de jachthaven van Watten, escorteert. Als zo'n man met zijn cruiser voor een binnenskip, je vaart een schip van 110 meter en duweenheden die varen hier ook. Dus als het ervoor komt, dan is de ramp niet overzien. Hè? Dus het kan gewoon net? Nee, het kan niet. Nee, absoluut niet. Nee, dat staan we niet toe.